Toverbal in teken van Streetwise. Eerste editie Nieuwe Pelemaas. Het is vandaag 6 november. Dit is het Pelemaasjournaal. ANWB Streetwise, een spannend verkeersprogramma, was vandaag te gast bij basisschool De Toverbal in Venray. Alle leerlingen namen met hun groep deel aan de verschillende workshops. De basisschool vindt het belangrijk dat deze lessen gegeven worden. Wij doen mee aan het project omdat we het ontzettend belangrijk vinden dat kinderen de goede verkeersles krijgen. Maar met Streetwise kunnen ze gewoon echt ervaren hoe het is. Echt in een auto zitten, de remweg ervaren. Merken dat je als je zonder gordel in de auto zit, wat er gebeurt. Dat doen we uiteraard wel met poppen. Maar het is voor de kinderen wel heel erg een eye-opener om te zien van oké, zo is het dus in het echt. Streetwise leert alle kinderen van de basisschool beter om te gaan met het huidige verkeer. Dit wordt iedere 2 jaar in 4 modules gedaan, zodat de leerlingen gedurende hun schoolperiode alle modules gehad hebben. En het programma is zeker nodig. Het blijkt dat we in Nederland nog steeds veel te veel verkeersdoden hebben. En dat er steeds meer ouders zijn die toch ervoor kiezen, of nog steeds voor kiezen, om kinderen heel veel met de auto weg te brengen. Er wordt niet voldoende gefietst. En we zien aan het middelbaar dat kinderen dan wel met de fiets moeten gaan. En zeker daar vallen nog steeds veel slachtoffers. Absoluut. Het is, je kunt lessen geven, maar ervaring, dat spreekt voor kinderen veel meer aan. Gewoon zelf ontdekken hoe het is. Dat spreekt meer aan als een boek uit een les. De kinderen kregen onder andere les over het dragen van de gordel en reactiesnelheid en remweg. Deze oefeningen worden steeds aangepast op de veranderingen die de jongeren doormaken en de praktijksituaties die zich voordoen in het verkeer. Omdat het natuurlijk een hot item nu is, zijn wij al 2 jaar geleden gestart om daar ook aandacht te vragen over het mobiel gebruik. Toen kwamen de eerste groepen 8 die ook al een mobieltje hadden. Nu is groep 7 eigenlijk al heel veel dat je ziet als een mobieltje hebben. En ook deze kinderen fietsen al naar school en er wordt gewhatsappt en er wordt gebeld. Dus dat proberen wij echt aandacht aan te geven en aan te duiden hoe gevaarlijk het is. Wat het wil zeggen voor je concentratie, voor je fietsbeheersing en voor het gevaar wat je daarmee loopt. Voor de kinderen is het een actieve manier van bewust worden in het verkeer. Lois en Koen weten wel zeker dat ze iets in hun gedrag gaan veranderen na deze beleving. Niet zo hard fietsen als je bijna moet stoppen. Normaal fiets ik altijd veel harder en nu doe ik dat niet meer. En normaal doe ik ook altijd wat slinger, maar dat ga ik nu niet meer doen. Niet alleen voor de kinderen is de bewustwording goed. Het zou voor de ouders eigenlijk heel goed zijn om dit zelf ook eens mee te maken en te ervaren en te doen. Want je probeert de kinderen het goed te doen. En we spreken hier ook altijd af in een eenrichtingszone, maar helaas zijn niet alle ouders die zich daaraan houden om allerlei redenen. Zo van ik ben te laat, nog even gauw brengen, toch nog een beetje harder komen aanrijden. Het kind, het regent, aan de verkeerde kant van de weg laten instappen in plaats van aan de stoepkant. En we leren het de kinderen goed, maar het hoort ook, het moet een verlengstuk zijn. Hè. Ouders hebben daarin een rol, dus het zou heel goed zijn als er eigenlijk ook zo'n programma was in samenwerking met de ouders. Ja, eigenlijk proberen we via onze educatie ook de ouders te prikkelen om meer met verkeer te doen. Het zou heel fijn zijn als alle ouders die naar het middelbaar gaan even met hun kinderen de route al gaan rijden. Dat ouders vaker betrokken zijn bij de verkeerseducatie. Wij kunnen perfect vertellen dat ze de gordel om moeten doen, ook op kleine stukjes. Maar als dat voor mama of papa niet moet, dan heeft onze inbreng niet zo heel veel zin natuurlijk. Dus eigenlijk is de verkeerseducatie begint en eindigt ook bij de ouders. De kinderen zijn na deze dag weer wat straatwijzer geworden. En mogelijk komen ze Streetwise op de middelbare school weer tegen, want inmiddels is ook daar een lespakket uitgerold. Een megaklus zit erop voor het team van Nieuwsblad Pelemaas. Donderdag plofte de eerste editie in het nieuwe Berliner formaat bij de abonnees op de deurmat. Kijk, dat is hij. Dit jaar is het 135 jaar geleden dat Nieuwsblad Pelemaas voor het eerst verscheen. 4 pagina's telt het blad op een formaat dat in de huidige vaktermen Berliner heet. Donderdag bestond Pelemaas uit 40 pagina's. Deze feesteditie werd door de bezorgers huis aan huis in de bus gedaan. Pelemaas onderscheidt zich als abonnementenblad van alle andere bladen in de regio. Dat blijft ook zo. Om die reden is ook gekozen voor het Berliner formaat. Ten opzichte van tabloidkranten is Pelemaas net iets groter.
Directeur Chris van den Munnekhof is een tevreden man. Ja, we zijn zeer tevreden. Niet ik alleen, maar gewoon het hele team. We hebben de laatste weken heel hard moeten werken om het gerealiseerd te krijgen. En het is gelukt. We hebben een mooie krant gekregen. En dan gaan we de komende weken dat continueren. Nog de puntjes op de i zetten waar ze nog ontbreken. Maar wij zijn tevreden. Er is veel veranderd qua formaat en opmaak. Wat blijft is de inhoud. Pelemaas is en blijft een krant van Venraynaren voor Venraynaren. Met aandacht voor het nieuws in Venray en omgeving. Ruimte voor sport, cultuur, verenigingen en religie. Maar ook achtergrondverhalen en interviews met bekende en onbekende Venraynaren. De Joekskapellen zijn al flink aan het repeteren geslagen om zich op de komende tijd voor te bereiden. Maar hoe zeker is de toekomst van deze muziekkapellen? Volgende week is het weer de 11e van de 11e. Het begin van de carnavalstijd. Op diverse plaatsen zijn er dan weer leuke activiteiten. Om de feestvreugde te verhogen kennen we natuurlijk de live muziek van de zogenaamde Joekskapellen. Venray kent er diverse. Een van de kapellen die druk aan het repeteren is Nou Nou. Nou Nou is een Joekskapel uit Venray vandaan en die over 4 dagen precies 15 jaar bestaat. Het bestaat natuurlijk uit diverse muzikanten, maar vooral is het ook een gezelligheidsclub. Nou is volgende week de 11e van de 11e. Betekent dat voor jullie een extra drukke tijd aanbreekt? Ja, dan begint eigenlijk ons seizoen. Ons seizoen dat begint in principe in september. Dan zijn de vakanties voorbij, dan beginnen we weer met repetitie. Oktober dan beginnen we al met de Walk of Power. Hè. Dat is tegenwoordig voor de kankerbestrijding, borstkanker. Daar doen wij aan mee. De 11e van de 11e, dan gaan we altijd met een club van muzikanten uit Venray gaan we naar Keulen toe. En dan spelen we daar de hele dag in Keulen muziek. En daarna begint het carnavalseizoen natuurlijk. Waarom is het zo leuk om bij een Joekskapel te spelen? Ja, het is eigenlijk elke keer als je speelt een feestje. Als je een beetje chagrijnig van aard bent en je vindt het niet leuk, dan moet je niet naar een Joekskapel gaan. En als je denkt van het is gezellig en ik breng sfeer en ik breng muziek bij mensen. En wat belangrijk is, je moet het onder elkaar heel gezellig hebben. En dat hebben wij. Om er echter voor te zorgen dat we kunnen blijven genieten van deze live muziek, zijn er muzikanten nodig om deze muziek te maken. Nou kan wel wat nieuwe collega's gebruiken. We hadden ooit 23 Joekskapellen hier in Venray en het is nu nog niet meer de helft. En hoe komt dat? Kijk maar naar mijn haarkleur. Iedereen die wordt ouder en op een gegeven moment valt dat om en er komen haast geen mensen van onderaf meer. Dat is ook de reden dat heel veel Joekskapellen hier elkaar ondersteunen. Wat doen jullie eraan om nieuwe leden erbij te krijgen? Ja, wij maken natuurlijk zoals nu een oproep van nieuwe leden, komt u maar. En we hebben dat op de kabelkrant gedaan, we hebben advertenties gezet. En we proberen dat ook te promoten bij de orkesten, bij de korpsen, bij de harmonieën en dergelijke dingen meer. Maar het grote probleem is gewoon dat er haast, net als bij elke vereniging, geen aanwas van onderen is. Voordat je je echter opgeeft, moet je wel het volgende weten. Kijk, ze moeten natuurlijk een instrument beheersen. Maar ze hoeven niet in de topklasse te spelen. Want we hebben een eigen dirigent en die schaaft ons allemaal bij. Maar wat vooral van belang is, je moet met de groep kunnen omgaan. En er gebeuren af en toe dingen waarvan mensen zeggen, hallo, is dat humor? Of is dat dit? Of is dat dat? Ja, dat gebeurt. Je moet een beetje makkelijk denkend zijn en dan komt het allemaal vanzelf goed. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Morgenavond is er een nieuwe uitzending van Venray van Toen te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht is het met 15 graden erg zacht. Wel is er kans op regen. Overdag kan er ook motregen vallen. Tegen de middag klaart het op en kan het rond de 20 graden worden. Zondag is het zonnig en wordt het 19 graden. Bedankt voor het kijken. Ik wens u een fijn weekend en tot de volgende keer.